Ik ga in de box en ik zie een mooie schoen, echt waar. En ik zie ook een bekend merk, we gaan geen reclame maken, maar ik vraag me af, want ik heb gebasketbald en weet geen topprestaties, maar we speelden met de schoenen van Pataking. Dat was aan de Maagdenstraat. Had je patas met een hoge of lage patas, maar nu zie je moderne patas. En allerlei soorten. Wat is het verschil? Zijn er prestaties en deze is super, want allerlei tekeningen zie je erop. Dus, wat is het? Het is een schoen. Het is inderdaad een basketbalschoen. Ja. Het is een Kobe. Dus de schoen die Kobe Bryant geproduceerd heeft, heeft hij op de markt gezet. En deze schoen, met zijn schoen speel ik. Heel veel volleyballers, want ik ben een volleyballer, spelen met Kobe's. Omdat het ook een beetje lijkt op die volleybalschoen. Het is geen basketbalschoen met een hoge heel, zeg maar. Met deze schoenen, eigenlijk kwam met deze schoenen 2 dagen voor de Caribische kampioenschappen in Suriname. Ik zat te spelen met een hele oude schoen en uiteindelijk heb ik deze schoen gehad waarmee we de Caribische kampioenschappen hebben gespeeld. Dit is niet zozeer een sportjournalistiek verhaal, als meer een verhaal over mijn eigen sportprestatie. Eigenlijk ben ik begonnen met volleyballen. En het enige dat me iedere keer verteld werd was hoe moeilijk de Caribbean Cup niet is, dat we een paar keer tweede zijn geworden en we nooit hebben gewonnen. Dus mijn motivatie, elke training, het zij in de gym, het zij op het volleybalveld, het zij op de training, het zij rennende, was het winnen van de Caribische kampioenschappen. En met deze schoen zijn wij dus als Suriname Caribisch kampioen geworden. Dat was een geweldige prestatie voor ligt dat die schoen of ligt dat jou? Aan die schoen. Nee, dus, het zal natuurlijk ook deel liggen aan mij. Het was misschien niet mijn individuele beste volleybalprestatie. Maar voor ons land denk ik dat het geweldig is. Dus de eerste keer dacht ik, correct me if I'm wrong, dat Suriname als teamsport Caribisch kampioen geworden is. En dat was fantastisch. Je voelde je wekenlang, had je een soort van halo om je heen. Je straalde gewoon echt vreugde en kampioenschap uit. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.